Boerman, Scar sa man. Scar sa man. At bunga rin so eh. Eh man, away. Kaya mati man yung nummer man. Ik ga maar afstaan, die moet hebben. Wat ze bijvoorbeeld is echt voor mij zien. Zo, ik ga mijn voetsporen achtervolgen. Al wat ik kan zien, boeren. En ik kan ook afstaan dat jullie wel, man. Wat kan je niet? Allemaal gaan dood en allemaal gaan dood. Als je nou aan mij gaan boeren, dan word je geschikt. Nee, kaya me bro bad was so ikan wala tayo man yung swoosh kitten. Ikan net so los. Maawan din number man. Eh kani afstaan. Wata ke cry jore go gala. Go afstaan. Eh cry ako katayo man. Na cry ako. Kani sabi o siya ka mas kaibigan na lang. Kani patik sa lalan wait afstaan. Nee, afstaan is yung optie van mij niet meer bro man. Hij man na me mo te voor mij dood is kit me bro. Staan me na. No leuk lang me bro tas. Nee man. Dat weer erom met boete man. Ons kan nog lang cola niet. Ons gooi me bro. Jij gaat dan samen hoe leuk lang. Ja, oei. En met die chico man, die chico's mobiele bier nou. Ja, dat wordt net die horen joh. Ja, maar je broer man. Broer. Staan af jongens man. Vader, wie zijn mijn mannen moeders? Die vader. Away, ik ken niet veel dronkers van 2 kaasbier in de botel. We is nog vroeg uit zo'n As away, as dat ikatay. Nee bro, di skitter maak man di sinabi man at full nga. Terang kan. Mabalit di way kat din na ano ma. Kau mas lang talim may direction. Als je wil step, je moet step zo sick. Kilo relax, ik is bezig met een was op het tekst. Ik is geblest, kijk een kroon, like ik is alles is. Ik zijn een west, hip-hop koning, geef die papies een les. Ja, ik rijm lekker, mijn brein denken. Ik ken mijn pillen, ons het vars breincellen. Ja, sky is die limit van ons allemaal is die sterren. Peren neem ons swallen van ons druk allemaal ze geren. Hey man. Als je hier je ook al die lang kan weg. Ja, mijn broer, je gaat weten zeker. Ja, je ook al lang weg. En ik voel je maar sterk was joh. Ja, wat zei je? En die andere dingen die ik zie vaak, ik wil gezien al aan kop. En is dus wakker, maar zo posten. Ja, kijk eens zo, wat gaan we maken die dag? Is dat mijn broer? Ja, want zo wil mijn broer geworden. Maar meneer, waar hij niet man, gaan ons dood vandaag. Ach, je zat het later te maken, gewoon iets gaan doen gewoon. Kijk eens, we gaan dood man. Ja, eigenlijk maar zeker. Ja, wij gaan weer terugkomen. Ja. Wat zoek je me jaar? Right, ik wil be sterk voor dit, sterk. Ik wil be staan voor dit, staan. Van mijn woorden wat ik uiter, ik is klaar in het. Slangen wat om mij is, maar ik is afminnen. Gewoond analyse naar je, ik ga aanminnen. Ik wil be sterk voor dit, sterk. Ik wil be staan voor dit, staan. Van mijn woorden wat ik uiter, ik is klaar in het. Wat? Hey, je me lekker geslaan, man. Van moeilijk, van dit crazy shit. Dan kan niet meer, zo die banan man. Wat gaan jullie met? Antasrika. Lihat aku met wegpraten. Ja man, Antasrika. Antasrika, wie na din ba ya van Antasrika? Ja man, sir ako lang manarang man. Alas spiel. Spiel ay. Kaya kan die police na bayaw sir ako lang. Ik wil be sterk voor dit, sterk. Ik wil be staan voor dit, staan. Van mijn woorden wat ik uiter, ik is klaar in het. Slangen wat om mij is, maar ik is afminnen. Gewoond analyse naar je, ik ga aanminnen. Ik wil be sterk voor dit, sterk. Ik wil be
staan vir dit, van my woorde wat ek uiter, ek is klaar met dit. Slange wat om my is, maar ek is af met dit, gewoond analyse na jy, ek gaan aan met dit. Ja, kon slim deur vir 'n leeftyd, hard gewerk vir my eie plek, strong mind, ek sê ry, hou 'n glas in die lug, kom en sê. Ek wil be staan vir dit, van my woorde wat ek uiter, ek is klaar met dit. Slange wat om my is, maar ek is af met dit, gewoond analyse na jy, ek gaan aan met dit. Ek wil be sterk vir dit, ek wil be staan vir dit, van my woorde wat ek uiter, ek is klaar met dit. Slange wat om my is, maar ek is af met dit.